Liefste vriendinnen en liefste vrienden, liefste dappere leeuwinnen en leeuwen. Gino terug van Friends for Truth. Eerst en vooral, ja, ik had er pas al heel die film opgenomen en door omstandigheden, technische fout, moet ik nu heel opnieuw beginnen. Maar goed, ik ga proberen terug mijn energie erin te steken als ik kan, zoals daar pas. We gaan dus in feite Janine volgen vandaag, tarot bij Janine, waar dat ze eigenlijk een zodiac zal leggen op januari, op de energieën van januari. Dus het is interessant dat we dat uiteraard, je weet al, aan de ene kant kijk ik graag naar zulke zaken, channeling, kaartleggen enzovoort. En aan de andere kant uiteraard de keiharde feiten, dat we overlopen in feite. En dan kun je zelf in feite met de verschillende elementen kun je gaan nadenken wat dat volgens jullie de echte waarheid of toch dicht bij de waarheid zou kunnen liggen. Voilà, we gaan het scherm delen mensen vandaag. Zoals dat jullie kennen. En hier is dus Tarot by Janine. Welcome back to Tarot by Janine. How's everybody doing? I'm doing good. I want to do a big world zodiac. Okay, so we're going to say everybody viewing has come for a reading, and I'm going to have a look, a check-in on how's everybody doing. So the viewing audience is going to get a reading here, a big zodiac, and we're just going to double check how's January going for everybody, because yeah, we're in like some big intense times for the whole world. You know, there's a lot of information and misinformation going around. That doesn't mean we don't have our part to play. Ja, daar heeft ze gelijk in. Nee, het is echt op dit moment zeer intens. Het is ook intens natuurlijk omdat mensen worden geconfronteerd met hele zware zaken. Bijvoorbeeld zeker als ik denk aan de ouders. Met hun kinderen natuurlijk, die nu aangevallen worden door die zwarte demonen, met die inentingen tussen 5 en 12 jaar, maar ook de andere ouders met kinderen natuurlijk, die al zelf kunnen bepaalde beslissingen nemen, of dan scholen die in feite heel vals spelen en dan de kinderen toch proberen in te enten enzovoort. Dus hele zware emotionele momenten. Uiteraard dan als je kijkt dan naar Nederland, ja, dan dat ze alles gewoon weer volledig in lockdown brengen, dus mentaal uiteraard zijn ze constant met ons aan het spelen. Het is dan weer open, het is dan weer gesloten, mogen dan weer dat niet, dan weer dreigen. Dat ze ons volledig allemaal verplicht gaan inenten. Maar het is allemaal natuurlijk een spel van emoties en mentale mentaal onze slavernij doen natuurlijk. Dus het spelletje dat ze al voor duizenden jaren spelen, zijn ze nu weer aan het spelen. Het is altijd hetzelfde playbook. Maar het is wel zeer intens. En wat dat ook natuurlijk zo is, als je wilt kijken eigenlijk, niet naar de MSM natuurlijk, de mainstream media, die heeft natuurlijk niks van waarheid, of niks van informatie. Maar als je bereid bent om je tijd te steken in wat andere dingen, of misschien een filmpje van mij te beluisteren af en toe, dan ga je inderdaad wel een hele andere, laten we zeggen, informatie krijgen. En die wordt dus altijd maar meer en meer intens. Zoals bijvoorbeeld ook wat dat er nu bijvoorbeeld nu militair gebeurt. Rond de Oekraïne met de Russen, maar ook in de Baltische Zee zitten ze met drie destroyers met landingsvaartuigen erop met heel veel troepen. De Zweden hebben in feite nu op de deel aan Gotland, waar ook de rest ook dus heel veel militairen in paraatheid gebracht. Dus je hebt natuurlijk de Oekraïne, maar je hebt natuurlijk, ja, het is echt wel, de vraag is natuurlijk, is het allemaal het big scary event, het big event dat we nodig hebben om de militairen op straat te krijgen, of is het effectief een opbouw naar een echte oorlog, we weten het niet, maar hoe dan ook is het zeer intens. Daar zitten we aan de andere kant ook op het puur militair bekijken. Met China die gewoon zegt tegen Taiwan een paar dagen terug surrender, of met andere woorden, dan zijn ze erbij, ofwel gaan we je aanvallen. Is het ook terug allemaal roepen en tieren om dat scary event op te gaan bouwen. Dan zitten we met Iran en Israël en zo verder. Er zit ook een hele opbouw in het Midden-Oosten. Daar zitten ze al met DEFCON 2. Dus DEFCON 2, er is maar eentje meer achter, dat is DEFCON 1. En DEFCON 1 is een pure keiharde nucleaire oorlog. Dus eigenlijk, DEFCON 2 is eigenlijk zo goed als voor te zijn, we zitten al in oorlog. Dus er gebeuren heel veel zaken. Aan de andere kant is het voor mij heel belangrijk dat er een aantal markers, een aantal events moeten gebeuren. Dat is dus natuurlijk de hele grote beurscrash die moet komen. Het kan alle momenten gebeuren. Het is eigenlijk al een beetje aan het opbouwen op dit moment, ook met de Evergrande in China. Dus die in feite failliet is, dus die een obligatie-emittent. Die dan daarnaast allerlei vastgoed, laten we zeggen, patrimonia opbouwt of zaken in feite aanhoudt van vastgoed wereldwijd, niet alleen in China, maar ook in Australië, in de US en zo verder en zo verder.
Dus die beurscrash, dan natuurlijk Truth Social, dus het platform, het sociaal media platform, maar niet alleen sociale media, maar ook de YouTube, want we hebben een akkoord gemaakt met Rumble, dus Trump en zijn associés. En dan had er ook tv en journaal, van alles. Dat gaat echt een mediaconcern zijn, Truth Social. Dan moet er ook natuurlijk voor mij zijn dat er al een aantal honderden miljoenen op zitten. Voordat eigenlijk het grote event, of laten we zeggen, voordat eigenlijk alles letterlijk en figuurlijk zal ontploffen en publiekelijk allemaal naar voren zal komen. Dus ik heb dat genoemd. En natuurlijk zitten we met de volledige grote oversterfte die momenteel bezig is door de inentingen. We zien dat dan sporters die gewoon neervallen op de velden, voetballers, tennissers, badmintonners, noem ze maar allemaal op. Het is gelijk welke sport, zie je plots topatleten gewoon dus neervallen in feite. Dan zit je met de piloten die gigantisch veel sterven. Ja, we zitten dan met actuarissen van levensverzekeringsmaatschappijen die zeggen dat er 40% tot zelfs 67% oversterfte is in 2021. Dus die oversterfte is ook een zeer, zeer belangrijk iets natuurlijk. Dat is een militair, beurscrash, financieel systeem natuurlijk op zijn geheel. Dus er zijn heel veel zaken die volgens mij moeten samenkomen in die culminatie. En als er gaat natuurlijk wel, dat gaat er voor niet allemaal op dezelfde dag gebeuren. Dat gaat natuurlijk maar het moet allemaal een beetje samenkomen in feite. En dan zal in feite de echte ontploffing gebeuren met alle informatie die volledig publiek zal komen. Absolutely have our part to play. And I talk about that a lot. Okay, so our part being stay in your personal freedoms, stay protective of your rights. Okay, don't give one more right away. Absolutely. You can't get those rights back, by the way, people. Okay, and peacefully say no to draconian measures that are being put upon the whole human race right now. You just absolutely say no. We need good boundaries right now, people. Okay, we look up what really is going on. Dus dat zijn die events, maar aan de andere kant natuurlijk, zoals dat ze nu ook correct aangeeft, het heeft natuurlijk heel veel te maken met ons en hoe ver dat wij staan in onze evolutie. En het feit dat we nee zeggen, dat we dus niet meer meegaan in die regeltjes, dat we meegaan in de protestacties, allemaal vredelievend natuurlijk en vreedzaam, dat we echt tonen, oké, we gaan niet meer akkoord met het systeem, we gaan niet akkoord met mondkapjes of met mondmaskers, we gaan niet akkoord met lockdowns, we gaan niet akkoord dat we niet meer gewoon binnen mogen in onze winkels, we gaan niet akkoord dat de horeca gesloten wordt dat er daar een uur zit. Nee, we willen geen uur, we gaan desnoods 24 of 24 gaan we feesten, je hebt er niks aan te zeggen. We zijn wij soevereine mensen en punt, basta en daarmee gedaan. Dus al dat soort zaken in feite moeten we meer en meer nee zijn. Er zijn nog veel te veel inderdaad gehypnotiseerde mensen die blijven meelopen. Maar toch, er is zeer goed nieuws op dat front ook. Je hebt dus echt wel altijd maar meer en meer mensen die dag na dag wakker komen. Dus hoe meer dat ze de mensen kwaad maken, hoe meer kans dat we hebben natuurlijk dat er weer meer mensen wakker worden. Dus dat is wel goed nieuws die daar volop bezig is. Ook de protestmarsen natuurlijk zie je altijd maar groeien en groeien, ook hier in België. We hebben morgen eentje dat we doen in Brugge. Ik hoop de laatste keer mogen we zeggen dat waarschijnlijk, ik zou zeggen tussen 3.000, 4.000, zeker tussen 3.000 en 5.000. Ik hoop dat we vandaag, en ook Hans Blankaart natuurlijk van Buizens for Freedom, met zijn team, Joke en Carolientje, en dan natuurlijk nog een team van andere mensen die aan meehelpen. Want het is toch Hans die daar met heel zijn energie en al zijn kracht de zaak in feite stuurt. En dus morgen, de derde grote maal in feite in Brugge. Dus ik hoop dat er terug veel meer mensen zijn morgen in Brugge. We gaan het zien, de start is om 13:30 op het zand. Dus laten we hopen dat we heel veel mensen daar samen krijgen morgen. Ik heb er niks aan gedaan, maar ik hoop toch dat er heel veel mensen zijn. Wij gaan in elk geval van de partij zijn. Going on in the background. Okay, and we don't buy into narratives that are absolutely just here to shut down the human race. We're not buying into them. Okay, so in small ways, every single day, just walk yourself right over to a free and sovereign life, right? You just every single day take back more and more of your personal power. That's the only way to win this, people. It's the only way to do it. Bending over more is not going to help. It's going to just make it worse. So every single day, step more and more into your own personal power. This is a big lesson for the whole human race.
Okay, so let's have a look, see what we get. Stokstings. You know it, and I know. De reclame een Okay, so beetje, I've beetje just nieuw laid out a doen. big zodiac for everybody. So you're my clients, and here's your zodiac spread. Okay, so this is our ego selves. We've got the Seven of Swords. So the Seven of Swords. So we're going back and forth with that Seven of Swords. Swords are thoughts and words. Some days we're doing really great, and other days we're falling back into freaking out. Dat is heel juist wat ze zegt, hè. En ik moet daar ook eerlijk in zijn. Alhoewel dat nog echt wel meevalt bij mij, maar er zijn inderdaad wel sommige dagen dat je toch aan bepaalde zaken, niet tegenstaande dat je 100% achter iets staat, en dat je inderdaad wel voelt dat je heel anders begint te trillen als mens. En dat is zeker bij mij het geval. Dus compleet aan het veranderen op zoveel niveaus eigenlijk. Maar dat je dan toch aan bepaalde momenten hebt, eigenlijk bepaalde dagen, dat je terug, bij manier van spreken, zelfs in een bepaald angstmomentje kunt vallen, of een keer in een klein gedeprimeerd momentje van een paar uur of zo. Dus ja, we blijven altijd mensen natuurlijk, en we zouden natuurlijk graag hebben dat het allemaal, finaal allemaal publiekelijk komt. We zouden echt wel hebben dat die ontploffing gebeurt. En dat we eigenlijk kunnen werken, allemaal samen verbinden met elkaar. En werken eigenlijk aan onze nieuwe wereld, waar we generaties gaan aan werken. Dat is een feit. Maar goed, dat we er kunnen aan beginnen. Dat we kunnen zeggen, we steken de handen uit de mouw en we beginnen eraan. Dus het is juist wat ze zei, er zijn momenten dat we ons inderdaad heel, heel hoog trillen. En echt voelen van, vocht, er is hier niks die verkeerd. Ik heb hier alles onder controle, het is hier allemaal goed. En dan heb je andere momenten dat je inderdaad weer een keer een beetje terugvalt. Maar goed, dat is die jojo dat we doen tussen, dat zijn de hogere trilling, wat we bepaalde 5D noemen, 4-5D. Dat we terugvallen naar 3D in feite. Dus met een bepaald moment, maar dat is normaal, dat is ons groeiproces in feite. Dat we doen, maar ons groeiproces is sowieso naar boven. Maar dat we toe een keer terugvallen, een beetje like de processie van Echternach, 2 stappen vooruit, eentje achteruit. Maar toch ga je nog altijd vooruit. Het is wel langzaam, maar we gaan vooruit. Okay. Yeah, believing the misinformation, we'll just say, and not trusting. So not trusting somehow. Here's my thoughts. People that believe the worst case scenario narrative that's going to happen to the human race, to me, don't have any faith. And I'm not talking about Christian faith or some kind of organized religion faith. I'm not talking about that, because we know that large organized religions and governments and any kind of large organized whatever have all been basically, Dat is een goeie dat ze naar voren brengt om een keer over te praten samen. Dat is dus over al die grote instellingen, die multinationals, dus die grote bedrijven, tot middelgrote bedrijven in feite, maar die internationaal werken, maar ook nationaal. Dan natuurlijk de religies, de politiek, de banken uiteraard, de verzekeringsmaatschappijen, noem ze daar allemaal op. Dus heel dat kabalstructuren, die dus eigenlijk zitten ze allemaal met heel veel boter op hun hoofd. Dus die moeten eigenlijk voor een heel groot gedeelte verdwijnen uit ons beeld. Dus onze nieuwe wereld gaan we dat eigenlijk niet meer zoveel zien in feite. We gaan natuurlijk moeten in een transitieperiode gaan. Dus het gaat niet in één keer, als de ontploffing zal gebeuren, dat het allemaal weg is. Nee, zo zal het niet gebeuren. Maar we gaan gewoon als mens beseffen dat we dat allemaal niet meer nodig hebben. En we gaan dus stelselmatig inderdaad naar een heel andere wereld gaan. En dus al die grote instellingen, dat zal allemaal verdwijnen, mensen. Vandaar dat we die reclame van Amazon en allemaal vlug wegdoen. Dat we niet zijn dat dat je ze nu eventueel nog kunt gebruiken, in feite dat je dat echt zou willen. Voor iets specifieks dat je anders internationaal niet kunt vinden. Het kan ook niet zijn dat zulke platforms naar de toekomst toe, als ze heel eerlijk zijn, nog altijd kunnen een job kunnen doen. Maar ik denk dat de meeste gaan verdwijnen. Maybe even were created by deep state dark cult. Okay, so the dark forces are entangled in all of those. So I'm not talking about that kind of faith. I'm talking about an actual connection to your higher self or your soul essence. Okay, a belief in you are a beautiful human who believes like a soul living in a human body who has the right to be here. Okay, you didn't come here, let's say, to be a slave. So
don't allow it. As soon as you find out that's what's happened, okay, don't allow it. Okay, governments have proved to be enemies of the people right now. All large, or any kind of large organization, enemy of the people, medical systems have actually all turned against it. Maybe they were always. Ja, en nu kijkt, dat is misschien minder in België, dat weet ik niet, kan niet goed beoordelen. Ik ben zeer goed verzorgd geweest, ik heb dat al zoveel gezegd. Als ik zo ziek was, einde 2020, door het hospitaal hier in Veurne, zeer goed verzorgd geweest. Maar als ik hoor internationaal wat er allemaal gebeurt, is natuurlijk altijd de vraag, is het allemaal juist? Maar goed, ja, wat er allemaal gebeurt, dan mag je zeggen dat ja, heel veel medische instituten eigenlijk zich richten tegen de mensheid. Against, you know, like I had my doubts about the medical system since I was quite young, maybe in my 20s. I figured that one out. And I definitely figured out organized religion systems. Okay. But all of us are just waking up to every single system's corrupt. Okay. So from scratch, we're going to have to blow them up or redo them from. Ja, al die systemen die nu volledig meewerken aan die mondkapjes, die meewerken aan al dat gezever, dus, en die de moeite niet doen om de waarheid op te zoeken, mag je ervan uitgaan dat ze allemaal bij de zwarte demonencultus horen. Allemaal, één voor één. Ofwel worden ze gechanteerd, ofwel zitten ze er gewoon in de top, in die dodencultus, dus, in die kabal, dus daar mag je van uitgaan. Dus dat moet allemaal verdwijnen. Maar als je dan kijkt naar de religie bijvoorbeeld, inderdaad, ja, ik heb er zelf ook in gezeten, ja, van jongs af, ja, katholiek natuurlijk, ja, Vlaanderen, maar goed, in feite als je dat bekijkt, dat is allemaal een beperking van onze rechtstreekse lijn in feite dat we hebben met de echte God, met de echte creator, de bron van alles. En ja, dus we hebben die religie niet nodig, het is alleen maar beperkend mensen. Nee? Dus het is absoluut beperkend en het helpt je tot niks. From scratch. Okay, so having said that, some days are better than others, having that realization for us, okay? Because it's a daunting thing to think about, right? You have to make a conscious effort. And here's the thing where your consciousness is really important. You have to make a conscious effort to actually stay positive and have a high vibration. That actually takes effort. Okay, because it's easy to fall into despair because we've been taught despair. Okay, organized religions teach despair in a way. Okay, and guilt, and yeah, it's just it's a dead. Personally, I think most of their teachings are dead endish. Okay, you know, from what I know about them anyway, and large pharmaceutical companies, obviously. Some people, that's their religion because all they care about is the next sort of miracle cure they're going to get, which is. Ja, de big pharma natuurlijk, maar goed, ja, ik zeg het nog een keer, ik ken er zelf ook door het feit dat ik zoveel bronchitis al gehad heb in mijn leven, zeker de laatste, niet als ik jong was, maar de laatste 13, 14 jaar in feite. Ja, dan heb ik ook natuurlijk enorm veel antibiotica ook geslikt. Gelukkig dat ik nu daar ook zeer wakker geworden ben. En dat ook mijn dokter in feite op een bepaald moment ook wel daar ja, proberen een einde aan proberen minder die antibiotica te gebruiken. Maar goed, ja, we zijn allemaal zo ook opgevoed, dus ook dat moeten we volledig vanaf. We moeten terug naar ja, gezond leven, vooral zorgen naar een gezond lichaam. Dus dat je met andere woorden niet meer zo geconfronteerd wordt. En dat je immuniteit en dat je sterker wordt en dat je daardoor in feite dus niet zo rap ziek wordt. En dus met andere woorden, dan ook al die big pharma petroleumtoestanden niet meer binnenslikt. You know, the crazy loophole where you just do 4 hours. Ja, weer al een beetje reclame mensen. Nee, we gaan er even op. Pharmaceutical company. In what reality would they have your best health then? In their interest. Your health is not in their interest. Your dis-ease is in their interest. Okay, so. Je hebt er gelijk in, nee? Dus al wat dat in feite, ja, ze leven van ons, dus ze maken gigantische winsten op ons. Dus met andere woorden, met ons gezond te maken, dan is het gedaan voor hen.
Dus demonelijke wat ze zijn, gaan ze dat natuurlijk niet doen. Integendeel, ze gaan ons dus constant een beetje helpen. En dan is het op naar de volgende bronchitis, maar er is nooit aan de bron gewerkt. Dus met andere woorden, je wordt niet, ze genezen je niet, ze gaan je alleen maar de symptomen behandelen. That's what keeps them profitable. Okay, so that doesn't take too many brains to figure out maybe if something's connected to them. It's not for you. Okay, so we're sorting all of this out. We're busy, and as people wake up in whatever layer of, awakened essence they are, okay, it'll change your mind will change. Let's just say that. Okay, your mind will change. And you go in degrees depending on what rabbit holes you've been down and who you've been listening to and what your higher self's been telling you if you're smart enough to listen to that, right? So we're very changeable right now. And that's good in a way. We have to stay open because every day we learn something new. If we're paying attention, we're learning something new. It's like discovery. And this card kind of talks about that. Every day we learn a new thing and we have to adjust. This guy has to adjust and change all of those swords around because he just found something else wasn't true, or he found out some whole part of his belief system made no sense and isn't based in truth. So it's like, okay, now what do we do? Right? Okay, so here now across from it, we've got the Five of Swords. So the Five of Swords, we're at each other's throat as well. Okay, just temporarily though, and they've pitted us against each other. Okay, and that's what this looks like here. So this is our relationship with the rest of the humans. Okay, so the sleepers, we could call them, or people that just haven't got around to it, but not for any political reasons. Okay, so they're pitting us against each other, and the governments are doing that as well. The governments are happy, and governments are being. Dat is het belangrijke waar we een keer moeten bij stilstaan. Ze hebben dat eigenlijk al voor duizenden jaren gedaan in feite, mensen. Dus ons allemaal in vakjes tegen, constant. Dus de zwarte mensen tegen de blanke mensen. Vroeger de blanken in Amerika tegen de roodhuiden, tegen de indianen. Altijd maar dus, tegen elkaar opzetten. Dus religies tegen elkaar opzetten. Zoveel mogelijk religies maken. Zodat je nog meer vakjes hebt dat je dan kunt laten tegen elkaar opkomen. Homo's tegen hetero's enzoverder. Bepaalde religies tegen elkaar. Dus altijd maar in vakjes tegen, en dat zijn ze nu weer volop bezig, maar nu dus ingeënte mensen tegen niet-ingeënte mensen. En dus ook natuurlijk nu wit zijn is nu de slechte kleur, dus blank zijn is nu de slechte kleur. Dus nu zijn ze racisme tegen de blanken aan het doen, zeker in Amerika zijn ze daar volop mee bezig. Dus ze altijd verder een playbook, altijd met elkaar tegen elkaar opzetten. Waarom? Omdat we dan eigenlijk niet onze eigenlijk het echte waar we echt voor gekomen zijn, namelijk ons te kunnen openstellen in feite, en ons kunnen concentreren op de waar we echt voor gekomen zijn naar hier. Zouden ons altijd maar bezig met van alle soorten in feite, zodat we niet bezig zijn met de essentie, maar altijd maar met al die prul, waar dat we ons eigenlijk niet zouden moeten mee bezighouden. Puppeted. Okay, so I just want to remind everybody, they're being puppeted to really push things out. Some people believe it's the deep state dark cult in their last throes of desperation, and that's why they're clamping down so hard. But my feeling from based in the cards is that everything we are watching is a movie. Okay, and looking at some of these cards here, I'm gonna. Daar ben ik niet volledig akkoord met Janine. Dus voor mij is het inderdaad zo dat de alliantie, dus de goede alliantie, dus die ook door Cliff High de SOC genoemd wordt, SOC, dat die inderdaad al tientallen jaren bezig is met eigenlijk ons met voor te bereiden om de kabal dus uit te roeien. En dat ze dus inderdaad wel achter de schermen verschillende politiekers, zij dan nu ook als poppetjes vasthouden, en dat ze dus chanteren, dat ze moeten doen wat zij zeggen. Maar volgens mij zijn er nog altijd oorden en omgevingen
waar dat de zwarte demonen eigenlijk, de kabal, nog altijd aan de macht is, of toch een groot gedeelte van de macht heeft. En ik zie dat eigenlijk aan de chemtrails. Gisteren waren die ook terug chemtrails en de dag voordien ook. Dus zolang dat die chemtrails er zijn, mag je ervan uitgaan dat er sowieso nog oorden zijn waar dat de kabal nog altijd de macht over heeft. Van anders zouden die chemtrails er niet meer zijn. Gonna go along with that. I'm gonna keep talking that way because that's what it still looks like. And as I go through this reading, maybe you'll pick up on what I mean by that. Okay, so financial system, we've got the tower. So the tower, so secretly, something's secretly in place. We've got this secretive card. Something's going on that's going to crash. Well, the financial system is going to crash, you guys. Okay, so that's imminent here. That's absolutely right. And it like. Dus het financiële systeem gaat crashen, zegt ze. Dat is sowieso, moet je ervan uitgaan. Het financiële systeem was al gecrashed in 2008. Ze hebben in 2019 ze hebben dan gigantisch veel tienduizenden miljarden overal ter wereld, zogezegd de centrale banken, maar dat zijn de Rothschild-banken natuurlijk, gecreëerd. Geld gecreëerd in feite, zodanig dat we met enorme inflatie zitten. En dus in 2019 was het terug vol een bak alarm. En dan hebben ze natuurlijk de COVID op ons gegooid om de economie zo zeg kapot te maken. Maar dus het financiële systeem is kapot, dus gaat crashen. Het is dat we dat ook de slechte, de Schwabies van deze wereld zeggen. Dus de Great Reset, to reset, alles op nul zetten en terug herbeginnen. Dus zij weten dat ook dat het dus niet gaat verder gaan. Dus het financiële systeem is kapot. En de vraag is alleen natuurlijk welk systeem zal er komen. Voor mij uiteraard het goede systeem, namelijk het Quantum Financial System. Already did on some level, but of course they're just limping along, faking it till they make it, right? So the Fed and that sort of whole system, that whole banking system that's been ruling, okay, financial things for many, many years, that's gone, you guys. Except I think they're just keeping it a big secret. I mean, look at that High Priestess. It's a big secret that, yeah, and it may very publicly crash. Okay, but you know what I always say, it's going to get picked right up again because something's right on the heels of it. So that Eight of Wands tells me that. The Eight of Wands quickly rights itself and quickly something comes in. There's a whole other thing up and under it. So I've been getting that for a long time and that's what, so we will see that literal crash, but very quickly it gets righted with something that's actually a breakthrough. Finally we get a breakthrough, something that may have actually been. Dus je ziet inderdaad het goede systeem die er eigenlijk al is. Volgens mij is er al, want ik heb dat een keer gezien met een overschrijving dat ik moest doen, internationaal. En normaal duurt dat 3-4 dagen met het SWIFT-systeem. En daar was eigenlijk die mens in kwestie, een paar seconden later, of misschien enkele minuten later, ik wil niet overdrijven, schreef hij mij een mail in feite om te zeggen, dank u, fantastisch dat het zo snel gegaan is, dat je zo'n goede service gaf. Ik had niks gedaan, behalve een overschrijving. Dus er moet al een bepaald iets zijn die daar gebeurt in feite, achter de schermen. Misschien niet constant, maar ik heb dan andere overschrijvingen gehad dat weer langer duurt. Dus ik denk dat dat systeem aan het testen is en aan het doen achterliggende feiten. Maar een keer dat dus aan het spel zal vallen in de komende maanden, dat nieuw systeem dus eigenlijk dan, er gaat wel wat chaos zijn, maar dat nieuw systeem dat zal overnemen in feite. Ik hoop het althans. We've been working on this new system for many, many years. Good people, good, really solid people in the background. I'm calling them the Alliance or the White Hats. Okay, they've been working on they've been trying to bring this forward for a really long time. Okay, a really, really long time and have failed. And I think they're doing it. It looks like it's a done deal here, you guys. So there's a new system coming up and under the old one, but the old one's going to crash and it will cause chaos, you guys. It will. Okay, but there's all kinds of things going on in the background that are going to help sort of. Dus ze bevestigt inderdaad als het oude systeem zal vallen en het nieuwe is er nog niet direct, maar moet nog terug overnemen dat er chaos zal zijn. Een soort van een chaos. Make that a little bit of a softer. It's not going to be, some of the things we're hearing are just devastating. Yeah, we're absolutely going to we're hitting some bumpy roads for sure. Okay, because when a lot of the normies find out, or when they notice that, finally look up from all of the fear mongering that's going on in the mainstream media and notice that the fiat dollar's dead and the money
Ja, dat is een goed moment om daar een keer over te praten. Hè. Dus inderdaad, de normies noemen ze ze. Hè. Dus de gehypnotiseerde mensen noemen ze schikje. Hè. Dus de mensen die absoluut niet wakker zijn op dit moment. Ik ben blij dat ik wakker geschoten ben in maart 2020. Hè. Dus een bliksemschicht die op me gevallen is, hè. Gelukkig. Hè. Het is moeilijk. Hè. We moeten natuurlijk alles ondergaan ondertussen. Wij. We kunnen, ja... Het is echt zijn moeilijke tijden voor iedereen die wakker is. Hè. Maar ondertussen zijn wij mentaal bezig met ons eigenlijk voor te bereiden op alles. En terwijl dat eigenlijk de normies, de gehypnotiseerden, plots zullen geconfronteerd worden dat er plots boem is. Dus stel je voor in feite dat iemand aan het slapen is, goed, zo heel diepe slaap in feite, en dat je hem plots zo met de trompet wakker blaast. Hè. Kan je garanderen dat die mens het eerste half uur heel slecht gezind zal zijn en zich niet goed zal voelen, hè, omdat die schok voor hem is te hard geweest. Maar goed, stel je voor dat je een normie bent, een hypnotiseerde, dat je op het strand ligt en je gezien dat de zee hem terugtrok voor een tsunami. En dan, het moment dat je wakker schiet, in feite zie je daar die muur van de zee, die eigenlijk letterlijk op je gaat af, die letterlijk op je zal vallen, hè? Dus, want we waren dan slapen en dan probeer je, en dat is het eerste dat je ziet, het moment dat je wakker komt. Dat is dus wat je moet voorstellen, dat de normies die hypnotiseren gaan in het moment dat de waarheid dus volop zal ontploffen en volop naar hen zal komen. Dus je kan gewoon denken dat heel veel mensen aan het kwaad zijn, schok, depressies, zelfmoorden ook. Ja, er zijn een aantal, dus dat is letterlijk die chaos. Systems crashing at the banks are, something's different about all the banks and everything. Okay, when they finally notice what the heck's going on, things that we've been watching and keeping an eye on for months now. Okay, they're gonna freak. Voor de mensen met auto, kijk, dat is zo gezegd een kinderfilm. Hoe is dat? And they'll probably cause more chaos, which is exactly what the Alliance has been trying to, this is why the softer landing, because they don't want people to completely freak. Okay, but a lot of people that don't know what we know, they're going to freak. Okay, so it'll make things a little chaotic. Okay, so let's have a look. So here we've got, so this is mentally, so thoughts and words, what you're putting out there. This is a very positive card. It's a mixed bag of tricks. Every day I'm getting all kinds of emails, good, bad, and ugly, obviously, fearful and or really joyful, and seeing the rainbow, the pot of gold at the end of the rainbow, that sort of thing. So I'm getting it on the whole spectrum. Let's just say, we're just heading into a retrograde too, guys. Like I think early next week. Correct me if I'm wrong, astrologers out there, but I think we got a Mercury retrograde coming. We could be even in the shadow period by the time this video comes out. So let me know what you guys think about that. And that can all kind of skew things, right? That can get a little interesting. Okay, so here with that 5, 6, 7, 8, sending out. So there's all kinds of mixed messages going out there, but generally speaking, there's an undercurrent of really good positivity. And I think a whole lot of signs for a new financial system. I think that's really going to change things. This is looking really strong in the cards here, because right across from that 8 of Wands, that's like a whole bunch of signals coming. And I have been getting all kinds of emails about strange goings on, new weird, Ja, blijkbaar in Canada, maar dat is iets dat ik niet kan bevestigen, of dat ik ook niet kan... Maar zij zegt dat ze dus e-mails krijgt, ja, ze heeft enorm veel volgers natuurlijk, dat ze e-mails krijgt van overal in feite, dus ter wereld, maar ook natuurlijk van Canada. En die zegt ze in Canada dat er bepaalde nieuwe machines, geldmachines eigenlijk in de banken binnengebracht worden, die dan eigenlijk coins, dus muntstukken eigenlijk afleveren, die blijkbaar al nieuwe muntstukken zijn, die nog niet echt gekend zijn. Dus kijk, dat zou wel kunnen natuurlijk, als ze dat allemaal aan het voorbereiden zijn, dat ook inderdaad gebeurt. Op het moment dat er is, kunnen ze moeilijk dan beginnen met de nieuwe machine te plaatsen. Dus dat zou kunnen, maar kan er niet bevestigen of tegenspringen. Machines going into banks and banks changing their names and being closed on odd days that normally they would never. Things like that. There's really odd things going on. And there's even some money machines where you can actually get like money vending machines or whatever, where they're actually here in Canada, you're actually getting the rainbow currency. Like this has been documented. So it's like,
Okay, now I haven't seen one of those, but I haven't really been out much, right? I barely get out of the house. Okay, so here we've got this 8 of Pentacles, or sorry, 10 of Pentacles. That's about abundance, you guys. So things are coming that are going to soften the blow of the fact that the old money system's crashing. And I think the bad guys really, really, really never wanted that to happen, because that'll give us the power to rise up as a people. So after all of this hammering the last 3 years, fear and the mongering that they've been doing, and all the deceit and you know, everything that's been told to us, okay, say we didn't have a new financial system and the old one crashes, how destitute would we be? That would easily put us into the new world order. Okay, we would walk right into it, because we'd be absolutely destitute. But alas, that isn't going to be how it goes. And that's because diligently in the background for years, this alliance group, and I think with the help of off-worlders and just universal love, we got a new system that's going to come up and under that one and right things over time. Okay, so that's good news. That's good news. Okay, so here we've got the 4 of Wands. Okay, so this is in the heart of us. Okay, that's a nice breakthrough card. I like that. A breakthrough in the heart. In the heart of the people, a breakthrough. Well, there was a breakthrough in a few places. There's look at even in the mainstream news, they're reporting some of the countries that have been the most affected by lockdowns have risen up like never before. Millions of people coming out in the streets. Okay, have a look. You're going to have to go on Telegram to see it. You're going to have to go on, Het is waar dat er bepaalde scheuren en breuken komen ook, nog wel lichtjes natuurlijk. De spleten dat we zien binnen de MSM-muur, in feite komen er toch wel kleine spleten en kleine breuken. Dat we zien dat hier en daar toch zaken naar voren komen door bepaalde propagandisten of, ja, ik wil ze zelf bijna geen journalisten noemen, maar die dan toch misschien wel door de goede kant gechanteerd worden dan, dat ze dat moeten doen. Dus dat je echt wel ziet dat ze bepaalde dingen plaatsen, ook in kranten, dat je zegt, oei, dat is eigenaardig, dat zou zeker niet gebeurd zijn in 2021 of 2000, laten we zeggen in het begin van 2021 of 2020, dat ging zeker niet gebeurd zijn. Dus er zijn wel zaken bezig en natuurlijk ook natuurlijk op niveau van protestacties. Morgen gaan wij zelf naar Brugge, op het zand. Door Hans Blankaart en de Belgians for Freedom georganiseerd in feite. Dus Welke en Carolientje en dan het hele team waarschijnlijk die erachter zit. Dus wij gaan er ook naartoe. Maar dus ook grote protestmars die dan de week erop 23 januari in Brussel is. Dus dat zal in principe gigantisch kunnen zijn. Ik hoop het in elk geval dat het gigantisch zal zijn. Dus ook daar zie je dat het focus eigenlijk, de mensen eigenlijk meer en meer eigenlijk opstaan en dus niet meer akkoord zijn met voorover te buigen en te laten doen in feite. Different sites. Hopefully there's some on YouTube, but you're not going to see it in the mainstream news. Okay, they're still keeping it out of the mainstream news, but for the most part, there's been incredible breakthroughs with who's coming out for these things, how many people are coming out. Now, we haven't seen that in Canada, but I feel like that's coming for us. And that's why the big push, in the fake news about what the government is doing next to us. Okay, I believe they're doing that to put the vice on so people rise up and energetically say no to this stuff. Okay, I think that's something we need to do. Okay, so let's keep looking here. So we've got the 9 of Wands, and it's across from the 3 of Pentacles. Creatively, we're almost running out of that card says, you know what? We've been really working creatively at trying to look at this in a positive way. I know I have for sure, okay? But we could be really close to our wit's end here.
almost out of creative juices to spin this. Okay, that's good because we're going to get some help. The universe is going to step in and creatively help us look at things from a well, it's going to give us some positivity. So that's good to know. We've got that. We've got help. We're not going to have to make that up too much longer. Thank goodness, because that's getting old for sure. That's getting old. Okay, so here we've got the moon card. That's in our daily routine, also health, across from justice. Okay, there's some kind of karmic justice around the whole narrative of illness. So the truth of... Ja, nu gaat ze duidelijkheid te geven dat er, maar ik ben daar ook 300% van overtuigd dat er dus gerechtigheid gaat komen voor al die wezens die in feite misdaad gedaan tegen de mensheid, tegen de kinderen, tegen de mensen in het algemeen. Dus die zullen zeker en vast hun straf of hun gerechtigheid niet ontlopen. Daar ben ik dus 300% van overtuigd. Nog een beetje verder luisteren. About what's really making people ill. Okay, because if you look at 2018 and 2019 and 2020, look at the official count of who left the earth plane. Wat is dat nu weer al? Al die domme reclame. 19, even 20, maybe closer to the end of 20 started to rise up, and then 2021. Okay, so just have a little look. Nu heeft ze het over de oversterfte. Dat is dus volop bezig, mensen. De oversterfte door de inentingen. We zien ook dat dus de inenten zijn die met COVID volop bak binnenkomen in de hospitalen. Ja, we zien sporters neervallen in feite op de velden. Topatleten in feite die normaal nooit zomaar in elkaar stuiken of misschien een keer eentje. Heel uitzonderlijk, omdat die zo onder zware controle staan van dokters en van kinesisten en noem maar op. Ja, dat die normaal niet kan in feite. Dus nu is het de een achter de ander en elke dag zie je weer nieuwe verschijnen die gevallen zijn tot, ja, we gaan dan niet spreken van die niet gekend zijn, maar welke zie je natuurlijk passeren, natuurlijk de meest gekende uiteraard. Dus ja, het is inderdaad duidelijk dat die oversterft en dat is een van de markers voor mij, die oversterfte die volop bezig is. Als het kind dat gaat bij de normies, bij de gehypnotiseerden komen en dat ze dat gaan beginnen beseffen dat dat eigenlijk gecreëerd is eigenlijk om mensen dood te doen. Ja, op dat moment ga je vele echt mensen heel kwaad zien worden. Heel kwaad. Around, because I feel like that just can't keep itself out of the news too much longer. Okay, that's karmically going to be, that's been repressed, that knowledge, but that's coming out, you guys. What's really going on? Okay, what's really going on with those tests that don't work? What's really, all of that stuff that there's a floodgate of knowledge there, a floodgate of actual science that's not going to let that BS keep going on. You know what I'm saying? Okay, so here we've got the high priestess. That's in our spiritual. Dat zie je nu wel aan wat dat er allemaal passeert. Eigenlijk, je ziet het echt wel duidelijk dat we hebben de EMA gehad, dus de Europese CDC zou je kunnen zeggen, in feite, die ook gezegd heeft dat dus het altijd maar geven van boosters, dat eigenlijk zeer nadelig is. Ook de WHO, dus de World Health Organization, heeft dat ook gezegd, dus dat was eigenlijk op elkaar ingespeeld. Ondertussen het Hooggerechtshof, dus in Amerika heeft nu gezegd dat de mandaten van Sleepy Joe dus niet rechtmatig zijn, dus die zijn van tafel afgeveegd door het hoogste hof van Amerika. Dus je ziet dus overal dat dus eigenlijk heel dat spel letterlijk en figuurlijk in elkaar aan het vallen is. Dus het is dus een kwestie van dagen, weken, maanden mensen dat we nog op onze tanden moeten bijten, maar ondertussen is het dus echt letterlijk als een plumpudding in elkaar aan het vallen. Everybody, all of us, we are learning, and it's almost like it's coming in revelations, okay? Because the tower is like a revelation. You could think of it as a revelation. But I feel like we're getting really a lot keener intuitively, just as a general population. Humans are getting more intuitive. I think we're getting fine-tuned
and it has something to do with the astrological things happening. Ik ga het hierbij laten. Ik ga zoals altijd de link van haar originele video uiteraard onder het filmpje plaatsen. Het gaat nog wat verder over intuïtie en over andere zaken. Zeer interessant om te volgen, maar mijn boodschap is ondertussen bij jullie gepasseerd. Dus ik ga even de stop share doen in feite. Dus ik dank jullie dat je er terug was, beste lieve vrienden en vriendinnen. Ik hoop velen van jullie morgen te mogen zien in de protestactie in Brugge. En vooral veel delen natuurlijk dat filmpje mensen. Als de boodschap jullie aangestaan heeft, veel rumbeltjes zetten of weet wel het duimpje. Het rumbelken of gelijk wat. Veel onderschrijven. Dus subscribe op het kanaal. Dat je altijd ingelicht wordt als er een nieuw filmpje is. En voor de rest, tot binnenkort, tot het volgende filmpje. Dag!